Niedekker? Ja, goedemorgen. Ik spreek met Pierre van Hoek. Hallo. Dag. Dan moet je luisteren. Het gaat om het volgende. We zijn onlangs weer een boerenbedrijf begonnen. Hè? Ja? En lang gedoord, want het ging niet zo heel erg goed. Ga je vragen, hij had bij mijn pap op de boerderij gewerkt. Nou, dus op een gegeven moment is het een beetje fout gegaan, zeg maar, door voor familieperikelen. Hè? En zo opnieuw begonnen. En we hebben alles opnieuw opgezet en zo. En pork en tomaten en het koeien en dat. Dat is eigenlijk zo, hè. We hebben dus niet meer zoveel meer ooiboerderijen. Maar goed, we willen een keer kapot zijn eigenlijk, zeg maar, de ooiboerderij. Of de nieuwe boerderij, zou ik maar zeggen, hè. En dan wil ik vragen of jij misschien maandag, of jij nog tijd hebt. We praten naar de agenda, ik weet niet wie druk natuurlijk hebt, ja. Of er nog meer kapot moet worden, maar goed. Dat je daar bij ons even langs kunt komen om de zaak een beetje te fatsoeneren, hè. Zo om 9 uur of zo, of om 10 uur, ik weet niet wanneer je begint, maar dat is ook egal eigenlijk, als het maar gewoon gepoetst is, hè. Dus een nieuwe boerderij. Er moet een beetje geïnspecteerd worden dan ook door dingen. Ja, neem aan dat dat de werkwijze is. Ja, dat klopt. Ja, en dan, maandag, ken net, of dinsdag. Eventjes kijken. Nee, maandag zit knotsvol. Oh ja, ze zijn zoveel te potsen dan, hè? Ja, Ja. en mijn man doet ook schoorsteen vegen en ja. Oh, dat zit een beetje in de familie dan, hè? Dus het is allemaal een beetje drukjes, hè. Ja, Even kijken. ja. En waar belt u vandaan, als ik vragen mag? Ja, ik ben al nu vanuit Burgten, maar de boerderij is ergens anders. Maar goed, dan kan je even goed gewoon even langskomen. Ja, dinsdag dan of woensdag. Ons is het een beetje egal, weet je wel. We zijn er nog niet echt aan het werken, maar ja, een beetje, alvast een beetje pot voordat we door überhaupt gewoon beginnen, hoor. Maar waar ligt die boerderij? Oh ja, dat is in Krakau is dat. In Krakau? Ja. U bent mij in het ooitje aan het nemen, hè? Wieso? U bent naar Polen gegaan en Ja, dan wil ja. u graag dat wij in Polen komen poetsen. Ja, Nou, dan is het goedkoper, meneer, als u iemand uit Polen neemt. Maar mevrouw, het is wel zo, we hebben nog geen ummers klaarstaan. Dus je hoeft je eigen ummers niet met te nemen als dat te vuil is. Dat kan je wel begrijpen. Je kan gewoon ook een boterham eten. Misschien hebben we zelfs nog wel vervuur kunnen regelen of zo. Maar in ieder geval de ummers staan klaar. We hebben nog geen potschrij hier staan. Maar een goede boterham en dan kijk je het wel even op en neer. Ik bedoel, dinsdag of woensdag, als het niet hoe kunnen morgen. Ja, dinsdag of woensdag is ook goed. Weet u wat, ik geef u even de baas zelf, Oh, ja? Ogenblik. dankjewel. Fijn. Oh, dat is zo, baas zelf. Hallo? Ja, goeiedag. Ik spreek met Pierre van Hoek. Goeiedag meneer. Dag. Luister eens, we hebben een nieuwe boerderij zijn we begonnen, hoor. Ja. Nou, heel tijd heb ik bij mijn vader gewerkt, maar dat is door familieomstandigheden is dat verkeerd afgelopen, hoor. En we zijn een nieuw bedrijf begonnen en zo, met koeien en met varkens en pork en tomaten, alles erop en eraan, hoor. Ja? Ja, en nu willen we eigenlijk de hut laten potsen, hè. Want ja, dat moet een beetje opnieuw opgelapt worden, om het zo maar te zeggen. En zo fijn vind je als je dus dinsdag of woensdag even langs zou kunnen komen. We hebben hetzelfde potsen, maar als dat te veel werk is of zo, met te nemen. Dat je daar even op en neer komt. Waar is dat dan? Ja, in Krakau, in Polen is dat. In Polen? Ja, ik kan me te voorstellen dat je niet morgen toch een liedje kan zien, maar ja, dinsdag dan of zo. We worden donderdag toch echt beginnen, dus ja, dinsdag, woensdag. Zou dat kennen? En reiskosten en dergelijke meneer. Oh, dat kennen we wel, als het je gewoon geen pork heeft, dan is dat ook goed. Wat zegt u? Als het je geen pork heeft. Poor? Pork, ja. Wat is poor? Pork people, dat is zeg maar, ik weet, prei is dat, hè. Bij ons noemen we dat pork. Prei? Ja. Wat moet ik met prei, man? Nou, lekker eten, weet ik veel. Prei? Ja. Dat kan ik toch niet in de auto die, of wel? Ja, de achterklep open en dan is toch geen pork in, of prei, weet je dat ook nu. Maar dat kan ik toch niet op rieën? De regel gaat verder, dat kunnen we goed. En wieveel man heeft ze dan gedacht? Waar wie van man? Ja, wieveel man om te poetsen door? Oh, en oh. Polen? Of mij neem eens even met een stoffer verheerder komen, hoor. Oh, ene man is dat. Ja, dat is zat. Oh. Dus dan dinsdag om 9 uur? Morgen om 9 uur. Of morgen? Ja, zo goed. Kom maar morgen om 9 uur langs. Dat is goed. Goed, bij deze afgesproken. Oké. Fijn uur, dankjewel. Dag. Dag.